a botacinha e junto nos tacanabay dilante no olvida con lo que bocinha nunca nunca otra poquita no olvida con lo que bocinha nunca nunca otra poquita a mi tacinha a botacinha e junto nos tacanabay dilante. Oyente, boa tarde. Bom, de outra edição de Traz Notícia para o dia 16 de junho. De nossa edição nós temos de 3 sessões com Michiel Becker, para a bini com a pessoa com a lante negócio basari de princípio que a bini ta propaganda. Esta é de 30, é de princípio de pelo que trata sistema de assim negócio novo, sistema de relação trado na dois trabalho aí se vou para pensar mais sobre onde vai existir na dois trabalho no sentido de um da donador e outro tá é trado tá maneira do Fiat BCB passar mais ou menos esse princípio aqui pescador não pode usar antes caminha botar dono de boto e pescador então se pesca ganache vou chamar é venda de pescar terceira parte também para dono de boto, terceira parte também para manutenção de boto e terceira parte também para pescador. Significa quando tur três está assim negócio, está põe esse de casa que é boto, e outro está assim trabalho, é pesca. Então, tur dois está aproveitar de render parte aí nesse sentido que donador de boto está em sangue por manter seu boto, você só não tem sangue para comprar boto, mas está uma parte de venda de pescar e só a venda de pescar está em terceira parte. Ou se vai coer pescar, casa de trabalho está em terceira parte. Seja mais ou menos a ideia que o princípio novo de 3 caminhos está. E aí, senhor Michiel Becker, nós também da última sessão caminha conosco o papel com ele e ele vem a ver com a pessoa o Atlanta e companhia basa arriba e princípio aí na acaba de renda seca nosso estúdio aqui e um hora acaba de cinta acomodar-nos na mesa nós também começar com entrevista bom Michiel está de bisa sanitize suman então para nós queda cumprir a regra dan em que vista é palavra dura se traz lá que vai assim que nós está cumprir como bom cidadão ainda Michiel, boa tarde bom vindo com nós I am completely sanitized. Completely sanitized. My hands. With the hands. Boa tarde, bom vindo com nós, Michiel. Me diz boa tarde, bom vindo com nós, abo. Boa tarde, oyente. Nós temos o senhor Menno de Brey, que está donho. Maneira mais visível, nós temos quase na holandês. Sim, nós estamos holandês. Dus ik queria introduceren o senhor Menno van Brey. Menno van Brey, die gaat die zaak opzetten. En die gaat hem runnen. Oké, en tussendoor mag je ook natuurlijk aanvullen naar papimenten waar we staan. Dat de levende gesprek wordt. Menno de Brey, buon tardi, buon venire con ons. Dankjewel. Goed zo. Menno, we hebben twee sessies gehad met Michiel, waarover we dus de nieuwe aanpak van zeg maar de werkverhoudingen, niet meer de hiërarchie van werkgever en werknemer, maar een heel andere principe uitgebreid met elkaar gesproken. En vandaag gaan we het in de praktijk zien. Iemand heeft het opgezet. Iemand heet Menno de Brey. Ja, klopt. Ja. Hoe ben jij in contact met Michiel gekomen? Of hij met jou in contact? Of heb jij ergens gelezen dat hij mee bezig was? Hoe is de relatie ontstaan? Ik ben Michiel tegengekomen. Eigenlijk stom toevallig. En dat was op initiatief van Michiel. Maar toen was ik er al mee bezig met het opzetten daarvan. Mm-hmm. En ik kwam op Facebook kwam ik je tegen op iets. Ik reageerde op iets wat Michiel een bericht had geschreven. En toen zei Michiel van, hey, zoals je reageert, dat klinkt anders. Ik wil eens met je praten. Nou, toen hebben we een afspraak gemaakt en toen zijn we gaan praten. Okay. En tijdens dat gesprek, en het ging over iets heel anders, maar het was wel iets over iets wat misschien ook anders kan. Ja? Laten we het daar niet beter noemen. Nee, dat is ook zo flauw. En toen noemde ik een voorbeeld over het bedrijf Kraakhelder. En toen ging Michiel zo een beetje verbaasd zijn ogen van, hey, interessant, leuk.
daar wil ik meer over weten. Toen heb ik Michiel de setup laten zien, zoals ik het had opgezet op dat moment. En ja, zo is de relatie eigenlijk begonnen. Want ik had hier en daar een paar dingetjes niet helemaal handig gedaan, niet helemaal goed gedaan, niet helemaal aan de juiste juridische structuren vastgehouden. Ja, daar is Michiel natuurlijk de kenner in. En hoe kwam jij zelf op het idee? Heb je het ergens gelezen? Of gewoon ook, ja, gaanderweg. Ik onderneem al 30 jaar. In Nederland heb ik hier vorige onderneming gehad. Ik woon nu 20 jaar op Bonaire. En daar heb ik ook verschillende ondernemingen gehad. Of ben ik onderdeel van geweest. En ik ben er gewoon tegengekomen dat de manier van werken, de hiërarchische manier van werken, voor mij niet werkt. En dan sta ik bovenaan de piramide. Ik was altijd de eigenaar. Ik zat altijd in de bovenkant van de... En ik vond het niet prettig werken. Ik vond het niet eerlijk werken. Ik vond het niet fijn werken. Dus ik zocht naar een andere manier. Dat is wel een mooi begin, zeg. Ja. Ik vond het niet fijn werken. Ik vond het niet eerlijk werken. Ja. Terwijl jarenlang het zo was. Ja, het is nog steeds zo. Aan de kant van de werkgever proberen zoveel mogelijk winst te maken. Aan de kant van de werknemer met zijn vakbonden zoveel mogelijk vanuit die winst iets binnen te halen. Dan betere lonen, betere arbeidsvoorwaarden. Dat is in feite het klinkt een beetje flauw waar ik achter kwam. Het is ook een beetje plat, een beetje kortzichtig zou je het kunnen noemen. Maar in een traditioneel bedrijf, en dat noem ik een hiërarchisch bedrijf, noem ik eigenlijk een traditioneel opgezet bedrijf. Daar zijn de belangen van de eigenaren, die staan haaks op de belangen van de werknemers. Mm-hmm. En dan moet je samen een bedrijf gaan runnen. Samen klanten tevreden gaan stellen. En daar heb ik altijd moeite mee gehad als eigenaar van een bedrijf. En ik zocht gewoon een andere manier. Maar dit is een manier. Het is een manier van organiseren. Goed, naar buiten toe, als je zegt, het staat haaks op elkaar. Ja. Dus de belangen. Ik heb gezegd, winstoogmerk, de andere kant, loon naar arbeid. Waarom haaks? Waarom geen harmonie? De harmonie is altijd een beetje moeilijk. Want de eigenaar van het bedrijf, die wil graag zoveel mogelijk winst hebben. Zoveel mogelijk inkomen uit het bedrijf, zonder dat hij er iets in doet. En een van de dingen die het personeel in het bedrijf wil, is een zo hoog mogelijk loon. Nou, dat gaat altijd ten koste van de winst. Dus weet je, elke cent wie een onderneming uitgeeft, gaat ten koste van de winst. Ja. Dus een eigenaar probeert altijd zo min mogelijk geld uit te geven, inclusief de lonen. Weet je, daarom het minimumloon, weet je, dat bedrijven zijn er nog trots op dat ze het minimum betalen. Dat kunnen we daar, Een vakbondscollega van mij heeft altijd gezegd, de eigenaar moet beseffen, als hij door middel van de productie van de werknemer een Maserati kan rijden, dat hij tenminste voor zijn werknemer een fiets moet kopen om naar het werk toe te gaan. Is dat verkeerd voor de Haakse? En hoe eerlijk is dat? Ik ken het plaatje, dat gaat nog een stapje verder. Daar zie je de eigenaar van het bedrijf heel trots leunen tegen zijn nieuwe Maserati. Ja. En dan komt een werknemer op het parkeerterrein van het bedrijf. Komt een werknemer aan die zegt, oh baas, wat een mooie auto. En dan zegt de werkgever, de baas, die zegt, ja, en als je deze maand nou heel goed je best doet, kan ik er volgende maand nog één kopen. Goed zo. Porque também ajuda. Bisa, para que é dos interesses temos quizás em salibons de que nós conversamos. Porque é dos interesses contra o outro. Sì, non è contrario. Contrario. Pasovra è donio naturalmente che maximalizza su ganage. Anto tradò che un sueldo lo más alto possibile. Anto non te klopt, pasovra. Que hora que paguei mais alto, eu ganage te waar. E tu entregaste o ganage. Sì. Anto sei ta nang opposto nang di otro. Anto ora opposto nang se tra junto. Ok, boporasi cu forza, cu sein. Wanneer ons acaba, bopo llega basta leu. Bopo tra cu bonussen, bopo tra cu otra manera nang. Pero al fin de la cuenta, vos noting è messo un doel junto. Correcto. Anto el doel nang di otro te contrario. Anteriore, logicamente, aunque el sistema con nos ting, el modelo económico capitalista con nos ting, dat traga más eficiente, hopi más eficiente que el modelo socialista. Esa ahora probapa hopi motivo nang etasina, pero no significa que eta su máximo. Y di con este trari su máximo, pa sobra lo más que bota produci, lo más ting pa wordu reparti.
Anto dus maniera ding países socialistas na not produci turene pobre. Ja, turene hay sueldo casi igual sí, pero turene hay casi nada. Ja. Anto dus het justo cuesta igual, pero het injusto per sobre es not suficiente. Waar komt het? Anto más por producir más mio, anto pa emotivo é nos met efficiënt. Anto si botdulta uno, no? Even un stapje verder. Nós trabalhando em sistema de produção agora que completamente digitalizado, completamente mecanizado, com o mínimo necessidade de gente para trabalhar. Como trabalhador, já depois de que o país não socialista não abarra, não wordt marginalizado op acaba, então esse aí também Pipio, pas over, maar ja, não mestre die hende, mas bote hoe zo'n robot. Ja. Dus mo mestre ting sigur ku toer hende te hebben party die een robot nang. Mo mestre ting party die propriedade ting een robot nang. Mo mestre toer hende mestre bijna caminho, doel, de companhia, por exemplo, anto ku ore en not een problema mas ku bote robotiza. Pas over, botaan we te hebben pida die extra ganatie. Maar kom die. Hij zegt, weet je kunnen volgen wel? Hij zegt van luister, als het oude systeem dat de werknemer al heel gemarginaliseerd is geworden. Je krijgt nu een nieuwe era waarbij dus de techniek, de digitalisering, de robotisering van werk dus zodanig verder vordert dat het nog steeds moeilijker wordt voor de werknemer. Dus dan moet dus de werknemer ook een stukje krijgen. Ja, het ligt aan hoe je robotica en ontwikkeling gaat gebruiken. Als je daarmee het product goedkoper gaat maken, ja, dan kan je de mens niet meer betalen. Als je het product een eerlijke prijs houdt, waardoor de mens nog steeds betaald kan worden, dus een inkomen kan hebben, dus een leven kan hebben, ja, dan is er niks mis mee. Nee. Precies. Dat klopt. Ja, maar hij zegt op een gegeven moment, ze hebben de mensen niet meer nodig. Ja. Die robot heeft de mensen niet meer nodig. Je hebt ze niet meer nodig, dus je marginaliseert ze nog verder. En daarom moet je iedereen moet een gedeelte eigendom hebben in die robot. Binnen die robot ook, ja. Want dan werkt die robot en dat ook is voor een jou. eerlijke manier, hè? Ja, dat is de eerlijke manier. Ja. Want het is een andere manier van redistributie van de welvaart. Ja. Het gaat niet via de lonen, maar het gaat via de eigendom die automatisch dividend met zich meebrengt. En dus ga je via de dividenden, eigenlijk dus via het eigendom, goed dat recht op dividend. In die relatie iedereen er belang bij dat er zoveel mogelijk geproduceerd wordt. Precies. Ja. In die relatie, dus die oude relatie, ik moet steeds los te gaan van die oude relatie. Dus het is niet dat het moeilijk is. Het is moeilijk. Maar om dus even de zaak een beetje gewoon verder te accentueren. In die oude relatie, werkgever-werknemer, een hiërarchische verhouding. In de nieuwe situatie is die hiërarchische verhouding er niet meer. Nee. Hoe kun je dat in stand houden? Er moet toch iemand de instructies kunnen geven, de baas kunnen zijn, werk kunnen verdelen 's morgens als je samen op het werkvloer verschijnt? Ja, ik snap je vraag. Ja. Dit is ook een hele goede vraag. Sorry daarvoor, maar doe ik even een kleine tegenvraag. Nee, maar doe dat eens. Hoe doe je het thuis? Is er eentje de baas bij je thuis? Eentje die zegt elke dag wat er gaat gebeuren? Of is het een proces? Er is een taakverdeling die je vanzelf uitvoert. Hoe ben je daartoe gekomen? Ik sta op, ik ga dus volgens voer geven. Ja. En zij staat op. Iedereen heeft een rol in het huishouden. Ja, nou, en dat is in de nieuwe situatie met manier van werken hetzelfde. Iedereen heeft een bepaalde rol in het bedrijf. En die rollen bespreek je. Niet wat iemand moet doen, nee, wat het resultaat gaat zijn van wat hij doet. Dat bespreek je met elkaar. En je bespreekt met elkaar eigenlijk alleen maar, hoe kan ik je helpen? Weet je, het is misschien niet helemaal goed gegaan. Hoe kan ik je helpen? In plaats van inhoudelijk, je hebt het niet goed gedaan. Dat is hiërarchisch. Het is een hele andere manier. Het is een hele andere manier van denken en benaderen. Ja. Ik heb dat inderdaad, dat is één. Dat heb ik dus nu goed begrepen. Dus het gaat om de rol en niet wat je doet, maar hoe je doet. Hoe we het samen doen. Hoe we het samen doen beter. Eigenlijk wordt iedereen betrokken bij het doel van het bedrijf. Wat is het nut van het bedrijf? Nou, in ons geval gaat het om zwembaden schoonmaken, zwembaden onderhouden. Nou, dan ga je erover nadenken. Wat wil de eigenaar van een zwembad nou eigenlijk? En als je dat niet weet, ga je dat gewoon aan hem vragen. Ja. En dan ga je met elkaar zitten van, nou, hij wil dat. Hoe gaan we dat regelen met elkaar? En wie gaat dat doen? Wie neemt die verantwoordelijkheid? Ja.
Nou, en dan blijft dat zo. Dan staat dus iemand op 's ochtends en ik ga Jans' zwembad schoonmaken en Piet en Harry's zwembad, ik noem maar wat. Ja. Ja. En zonder dat iemand tegen hem zegt, jij moet, enzovoort. Dus hij moet ook een mentaliteitsverandering ondergaan. Dus door eigen verantwoordelijkheid te dragen. Ja. Het is de baas. Het is wenning. Ik moet het zelf doen. Ik denk dat het een gewenningsproces is. Ik denk dat namelijk mensen veel beter tot hun recht komen als ze zelfbeschikking krijgen. Als ze zelf mogen bepalen wanneer ze iets doen en hoe ze iets doen. Zonder dat iemand continu op hun vingers kijkt en zonder dat iemand continu bezig is van en nu dit en nu dat. Sorry dat ik dan steeds een beetje de vergelijking trek, zodat het helder wordt naar buiten toe. We hebben dus de uurverdeling overdag. De uurverdeling. Ja. Nu is het om 8 uur beginnen, om 5 uur stoppen. Moeten ze zelf weten. Hoe doen we dat in de nieuwe situatie? Zelf weten. In de nieuwe situatie hebben we bepaalde... Heb je dan bijvoorbeeld morgen gezegd van ik wil vandaag dit resultaat hebben en hoe je dat bereikt, dat is jouw zaak? Nee. Dat is al een stap de goede richting op, maar dat is nog niet ver genoeg. Mm-hmm. Want het gaat er namelijk niet om wat ik wil. Nee, de klant. Ja, het gaat erom wat de klant wil. Ja. En dan is het dus eigenlijk, we hebben afgesproken met de klant dat dit en dit gebeurt. Nou, zorg daar gewoon voor. En je bepaalt geen tijdsbestek waarin het moet gebeuren. Daar is hij vrij in. Ja, maar, eng hè? Ja, nee, niet eng. Het vraagt alleen maar nog meer betrokkenheid en nog meer verantwoordelijkheid dragen. Van, ik zeg, je gaat weet je, mag ik daar weer even terugbrengen naar jouw huissituatie? Je zegt zo mooi, ik sta 's ochtends op en dan geef ik de vogels eten. Ja? Als het nou een keer niet lukt, weet je hebt je verslapen of iets. Is het zo vreselijk erg dat je aan het einde van de ochtend de vogels eten geeft? Nee, het is niet vreselijk, maar het vreet wel ermee. Het vreet in jou. Dus je doet je uiterste best om ervoor te zorgen dat het gebeurt. Nou, daar zijn we dan. Oké, prima. Dat is mooi. Het is echt mooi. Maar ik denk wel, om eerlijk te zijn, dat wel iemand toch de leiding moet hebben die het werk moet verdelen en die moet, maar op een andere manier. Ja, dat kan. Dan ga ik nog verder. Dus dat urenverdeling hebben we ook opgelost. Dus die hele hiërarchie hebben we opgelost. De beloning. De beloning. Ja, dat is het resultaat van het werk. Vooraf afgesproken of achteraf? Ja, vooraf afgesproken als in de begroting. Ja. Vooraf een plan maken van als we dat doen en die omzet maken, dan heeft iedereen dat inkomen. Mm-hmm. Maar het moet wel waargemaakt worden. Ja, tuurlijk. Iedereen is op deze manier afhankelijk van de winst van het bedrijf voor zijn inkomen. Of haar inkomen. Mm-hmm. Dus ja, daar... Dus het is echt afhankelijk van het resultaat? Nee, ik krijg wel een basis. Oh. Ja, oké, maar dat moet er wel zijn. Ja. Oké. Dat is leuk. Dat is leuk dat hij dat zegt. We hebben het niet over minimumloon, maar je krijgt wel een basis. Mm-hmm. Hoe bepaal je die basis? Dividendbetalingen mag je niet elke maand doen. Want dan is het net of het loon is. Ja. Daar zit een klein fiscaal dingetje omheen. Dat is even. Ook in iets wat denk ik in mijn beleving niet helemaal eerlijk geregeld is. Je hebt 2 verschillende belastingen op inkomen. Mm-hmm. En de ene heet inkomstenbelasting of loonbelasting. Mm-hmm. En de andere heet dividendbelasting. En dividendbelasting is een stuk lager opeens. Dus ondernemers hoeven minder belasting te betalen dan degene die het werk doen. Mm-hmm. Nou, waar wij gebruik van maken is dat degenen die het werk doen ook de ondernemers zijn, dus voordeel kunnen hebben van het minder belasting betalen. Dus de dividend. De dividend, ja. Mm-hmm. Als je dividend maandelijks gaat uitkeren, dan is het net alsof het loon is en dan valt het onder het hoofdstukje loonbelasting. Mm-hmm. Dus dat gaan we niet doen, want dan... Nee, precies. Ja. Maar het is natuurlijk wel, iedereen heeft of een hypotheek, of een huur, of een dit, of een dat. Dus er moet wel een maandelijks geld binnenkomen. Moet eten. Dus ja, er komt wel degelijk een maandelijkse vergoeding. Maar het is eigenlijk een soort van aanbetaling op. Want elke betaling richting degene die het werk uitvoert, ja, dat gaat ten koste van de winst. Dus de dividenduitkering wordt daardoor minder. Maar die komt later. Ja. Een soort voorschot op de dividend. Een soort voorschot, ja. Maar heet het dan bij de belasting... Hoe heet die dan? Wij noemen dat een voorschotbelasting. Nou ja, zo werkt de belasting wel met voorschotten. Ik neem aan dat daar ook voorschotbelasting, een nieuw soort belasting. Nee, wij gaan met degene die het werk uitvoeren als partner in het bedrijf, gaan wij een soort van opdrachtovereenkomst aan. Okay. En daar staat dus een vergoeding tegenover. En die staat dan letterlijk benoemd in de opdrachtovereenkomst. Ja.
Maar nogmaals, dat is geen loonbelasting. Dat valt niet onder een belasting. Nee. Oh, dus die man, daar heeft hij ook voordeel voor. Nee, dat is niet helemaal waar. Het valt onder inkomstenbelasting. Want hij heeft wel waar valt hij dan inkomsten. onder? Onder inkomstenbelasting. Inkomstenbelasting. Maar geen loonbelasting. Of opbrengstbelasting. Ook op opbrengstbelasting, maar dat is dus het gedeelte wat dividend is. Oké. Maar het gedeelte dat een vaste vergoeding is, dat valt onder de inkomstenbelasting. Iemand zal, dus die daar werkt, zal jaarlijks aangifte inkomstenbelasting moeten doen. Maar omdat dat onder de belastingvrije grens voet valt, betaalt hij dus geen belasting. Oké, prima. En mocht hij straks dat stukje dividend krijgen, dan betaalt hij ook een stukje lager. Ja, daar betaalt hij wel. Betaalt hij dividendbelasting. Die dividendbelasting, dat is 5%. Dus dat betekent dat ook fiscaal is dit een voordeel voor. Ja. Hoe bepaal je de aantal, je moet toch afstappen van werknemers, hoe betaal je het aantal partners? Moet ik dat zo noemen in de situatie? Ja, partners. Ja, je komt er helemaal warm. Je wordt er helemaal warm van. Je komt erin. Nee, goed zo. Ja. Een aantal partners, daar zit een plafond aan. En dat heeft te maken met het fiscale regel over dividend. Als je wil opteren voor dividendbelasting in plaats van loonbelasting of inkomstenbelasting, dan moet je minimaal 5% van de aandelen in het bedrijf hebben. Nou ja, dat kan je dus maar 20 keer doen. Ja, dus er zit, hoe je het ook gaat doen, er zit een maximum aan van 20 partners. Wij hebben het op een andere manier een beetje ingedeeld. Dus wij gaan bij ons komt er niet meer dan 13 partners in. Wij vinden ook dat oneven aantal belangrijk. Waarom? Nou, dan raak je nooit in een padstelling. Want er moet altijd, als je iets gaat besluiten met elkaar, zal er een meerderheid moeten zijn om iets voor elkaar te krijgen. Weet je bent het niet altijd helemaal met iedereen eens. Daar is een stukje, daar moet je mee corrigeren, Becker. Daar zie ik een stukje verschil van wat jij gebracht had vorige keer. Ja, nee. Je had van 35 naar 45 en die 20. Dus Menno spreekt over, laten we zeggen, hoe het vaak feitelijk zal gaan. En niet over hoe het is geregeld. Er komt een directeur aan de financiële kant. Ja. Die wordt benoemd door de degene die het bedrijf fundt en die het opzet. En aan de andere kant wordt er een directeur genoemd voor de personele kant. En alle beslissingen, zowel financieel als personeel, worden door beiden genomen. Ja. Maar die personeel, die wordt benoemd door de personeelskant. Dus door de 9 partners van 5, maximaal 9 partners van 5%. Ja. Die benoemen hun eigen directeur. Maar die directeur die moet natuurlijk verantwoording afleggen aan zijn achterban, zullen we maar zeggen. Ja. En dus daar moeten ze het met elkaar eens zijn. Nou, dan heb je dus daar 9 personen, die moeten daaruit zien te komen. En dat zal niet altijd, de godganse dag ga je niet discussiëren. Natuurlijk niet. Ja. Die directeur is daar om te beslissen samen met als er een probleem is, dan gaan ze natuurlijk wel even met elkaar praten. Van wat gaan we hier nu doen? En als er dan uiteindelijk van de twee kanten geen oplossing kan komen, dan komt die derde partner erin, die dan uiteindelijk de beslissing kan forceren. Dus je hebt de ene 9 van 45, die andere 7 van 35. Ja, maar dat zijn er eigenlijk 2. Ja, 2. Ja. En dan heb je die van 20%. En die van 20%. Die doet, als die hele impasse heel groot is, die is dan de uiteindelijke beslissing. Als er helemaal geen beslissing genomen kan worden, dan... Ik noem dat altijd een beetje, omschrijf dat als de harde kant van een bedrijf en de zachte kant van een bedrijf. Elk bedrijf heeft een harde en een zachte kant. Om even uit te leggen wat dat inhoudt. De harde kant zijn de cijfertjes. Dat is meneer Hoekstra. Hoekstra. De zachte kant zijn de personeelszaken. Dat is Koolmees. Ja. Maar die twee hebben allebei een vertegenwoordiger. Ja. Dat noemen we directeur personeelszaken en directeur financiën. En die twee is eigenlijk de dagelijkse bedrijfsleiding. Ja, nou, als die er niet uitkomen, en de zachte kant, de directeur, die moet natuurlijk... Die is de stem van de achterban. Ja. En als die twee er niet uitkomen, dan pas wordt de derde... Dan komt Mark Rutte. Die gaat niet zeggen. Nou, dan gaan we... Dan zoeken we een ander. Niet, vergelijk maar niet met Mark Rutte. Oké. Nee, maar ik heb het nu... Ik hoop dat hij verstandiger is. Je hebt dus het dagelijks gebeuren. Dat moet gedragen worden door 2 mensen. Ja. Die hun eigen achterban hebben. Ja. Die noemden de harde en de zachte kant. Ja. En de derde man, of de derde groep is dan
degene die dus uiteindelijk, als die twee er niet uitkomen. Die bewaakt dus eigenlijk gewoon De hele de bedrijfsvoering. afspraken. Wat staat er in de statuten? Wat staat er in het bedrijfsreglement? Wat is er tussentijds afgesproken? En die kijkt alleen maar van jongens, dit hebben we met elkaar afgesproken, dus we moeten dit doen. En die laatste, die hebben vier mensen van 5%. Die vormen dan die 20%. Nee, dat wordt één persoon. Wordt één persoon die dan 20%. Eén externe persoon Die dan die volle 20% aandelen krijgt. En die moet natuurlijk de vertrouwen hebben van beide kanten. Ja, logisch. Ja, dat snap ik. Dus in het begin zal het één persoon zijn. En als op een gegeven moment vindt dat dat niet meer de goede is, ja, dan gaat er gepraat worden. Dus er moet een andere derde komen. Dan. Hoe start zo'n bedrijf? Net als elk ander bedrijf. Nee, maar ik bedoel, bij het oude systeem heb je dus een beginkapitaal, dat weet ik allemaal. Je moet assets kopen. Ik noem dan jouw zwembad gebeuren. Stafzuigers kopen, weet ik allemaal. Ja, het start wat dat betreft net als elk ander bedrijf. Er wordt gewoon een begroting opgesteld. Er wordt wat hebben we nodig om het bedrijf te kunnen starten. En dan komt een financieringsvraag uit. En ja, dan moet dat gefinancierd worden. En dat kan je op twee manieren doen. Je kan het zelf financieren of een particuliere financier zoeken of een bank. In dit geval, omdat het nog zo nieuw en zo eng is, zegt ook de bank van... Begin zelf weer. Dus dat wordt door een particulier wordt dat gefinancierd. Ja. Oké. Dus een externe particulier? Ja. Oké. Maar de kopers van de aandelen, ik wil graag meedoen. Wat moet ik dan doen? Dan moet je komen werken bij het bedrijf. Dat is goed begrepen. Dat ik moet werken. Ja. Maar ik bedoel, hoe betaal ik mijn aandeel? Met een productie? Met geld? Met paar geld? Kan. De aandelen moeten gekocht worden. Ja. Dat is een feit. Okay. En om het maar naar degene die het werk uitvoeren, dat noemen we de junior partners. Dat is in de traditionele manier van werken zijn dat de werknemers. Ja. De junior partners die hebben 5% van de aandelen. En die kopen 5 aandelen, want we hebben er maar 100 in totaal. Precies. En die moeten $250 daarvoor betalen in totaal. Want 1 aandeel kost $50. Oké. En die $250, ja, als ze dat meteen kunnen missen, zouden ze dat meteen kunnen betalen natuurlijk. De mogelijkheid wordt geboden om dat voor een bepaalde tijd uit het dividend. Dus als er een dividenduitkering komt, wordt er stukjes bij beetjes ingehouden tot dat $250 voldaan is. Oké. Ja. Mag ik daar even op inspreken? Want dit is zo, hebben we ook zo afgesproken. En dit is zo. Maar dit is de sleutel waarop werknemers aandelen kunnen kopen in het bedrijf. Werknemers ik heb het gehad bij de web bijvoorbeeld. Ja. Hè? Ik heb een keer, dus al 12 jaar geleden of 13 jaar geleden. Toen vroeg de vakbonden van de web aan mij of ja, Philip Bon die zei, je had een gesprek erover met hem. Ja, en Philip Bon die heeft toen gevraagd wat ik daarvan dacht. En toen heb ik ze gezegd, want die wilden dus hun spaarfonds gebruiken daarvoor. En dan konden de werknemers dus hun aandelen inkopen, of een gedeelte van de aandelen inkopen. Daar heb ik gezegd, nee, dat moet je niet doen. Want de spaarfonds kan je niet dat is je enige spaargeld, dat kun je niet riskeren. Ik weet wel, je hebt dan ook aandelen, je bent ook verantwoordelijk, misschien gaat het goed. Maar als het fout gaat, dat kan je niet doen, dan ben je geld kwijt. Dus dat moet je niet doen. Maar ik wist toen niet hoe dit systeem werkte. Het is misschien een jaar later of 6 maanden later, niet zo lang daarna, dat ik ontdekte hoe ze dat in Amerika hadden opgelost. Namelijk, je kunt die aandelen kopen. Het geld wordt geleend van de bank om het te kopen. En je mag terugbetalen uit de dividenden die je produceert. Ja. Ja, dan zijn nog wat andere moeilijkheden die dan overwonnen moeten worden. Maar het gaat even om het principe. Mm-hmm. Je hoeft niet uit je spaargeld te betalen. Je wordt wel eigenaar, maar je hoeft het niet uit je spaargeld te betalen. Het wordt betaald uit de opbrengsten die je zelf genereert met de aandelen die je hebt. Dus, dat was het geniaalste. Dat is eigenlijk het geniale ding. Ja. Louis Kelso heeft naar binnen gebracht. Daarmee is hij begonnen. Daarmee heeft hij die vakbonden in Amerika overtuigd om het op die manier te doen. Op die manier. Dat betekent dat die risico dus heel miniem is. Dat hangt gewoon van je eigen bedrijf. Ja, je hoeft in ieder geval niet je eigen zaak. Je hoeft het thuis niet te verantwoorden. Je bent arbeider. Je hoeft ook geen borgstelling te doen. Nee. Zoals de bank dat u vraagt. Nee, want de borgstelling wordt dan door het bedrijf gedaan. Maar je bent arbeider. Je hebt een klein beetje geld op de bank gezet. En nu ga je een risico nemen met je eigen bedrijf. Weliswaar is
je eigen bedrijf. Weliswaar hangt het ook van jou af. Maar het hangt niet alleen maar van jou af. Ik ga dus Bijvoorbeeld als de arbeiders de werknemers bij Web 33% zouden hebben aangekocht. Ja. En ze zouden daarvoor de helft van hun spaargelden. Oké, dan zouden ze het nu nog gered hebben. Want Web is er nog. Ja, Oké. En misschien zou het ook een anders zijn. staatsbedrijf is altijd... Maar je altijd moet veilig. oppassen. Ja, want je hebt zoveel factoren. De overheid, weet ik wat meer. Dus ik heb gezegd, nee, met je spaargeld, nee, dat kan ik je niet aanraden, moet je niet doen. En ik wist toen niet dat je het op deze manier zou kon kunnen oplossen. Ik ga dus nu een praktisch voorbeeld waar we middenin zitten. En het is nu een advies naar mij, misschien ook een advies naar de mensen die nu luisteren. Bopeng zit in een grote, zeer moeilijke tijd. In die zin dat de kans bestaat dat er misschien de zaak dicht gaat. Ja. Het ligt onder beslag, toch? Het ligt onder beslag, toch? Executoriaal beslag ligt erop, maar dat is nog niet uitgevoerd. Maar goed. Nee. Waar het om nu gaat is voor de werknemers in dit geval. Stel dat ze dus dadelijk dus uitgekocht worden. Zeg van juist, we betalen een lump sum aan jullie. We houden op, want we gaan jullie niet langer aan het lijntje houden en zoiets. En is dan aan te raden dat de werknemers bijvoorbeeld volgens dat systeem, ik noem maar een dwarsstraatje, een bedrijf gaan oprichten. Want ik had het vorige keer met jou over. Dat op Curaçao gingen ze over naar Nospang en weet ik allemaal. Kan je nog herinneren? Ja, ik weet het. Maar dat je in dit geval bijvoorbeeld, de mensen zijn allemaal techneuten. Ze zijn allemaal lasters en zo. Nee, zij zelf hebben niet die kennis, denk ik, om het te doen. Nee, maar dus je moet het met een partner doen. Je moet het met een partner doen voor wie het ook interessant is om er geld mee te maken en die er wel verstand van heeft. Dus je moet bijvoorbeeld ik noem maar wat, Shell. Een tweede Menno de Bree. Maakt me niet uit, Shell. Nee, want hier praten we echt over groot geld. En dit wordt een beetje ingewikkeld. En ik ben niet thuis in de Menno is een oliehandel. goede guy, maar hij weet niet van oliehandel. Ik ben geniaal, maar niet op dat vlak. Nee, als je het bij hun wilt doen, ja zeker is het wel mogelijk. Maar dan moet je dus uitzien naar een partner die dus bijvoorbeeld een Shell of een andere grote company die dat in kan brengen. Maar dan kan je wel zeggen, nou, wij als werknemers willen daar ook een gedeelte in hebben. En daar, als je daarover praten wil, ik heb hartstikke veel werk, ik heb veel te veel werk. Maar als ze daarover willen praten, natuurlijk, dan wil ik er ook wel... Maar wat ik eigenlijk bedoel te vragen, kunnen zeg maar 5 van die werknemers die een bedrijf opzetten op die principes? 5 van die jongens? Ja, maar zou ze kunnen doen, maar dit is tegen. Zo is het niet. Nou, zeg het heel eerlijk. Nee, je moet... Kijk, bij dit bedrijf ook, je hebt een financiële kant. Die weet, die het management kent. Hij gaat op een andere manier managen, maar er wordt leiding gegeven. En er is ook kennis hoe je dat moet doen. Die hele olie-industrie is een hele bijzondere industrie. Ja. Daar moet je niet alleen kennis hebben, je moet ook contacten hebben. Nee, maar misschien heb je me verkeerd begrepen. Het is niet om door te gaan in de olie, maar ze zitten nu zonder werk. Ja. In plaats van dat ze nu bij Salt Company gaan werken bijvoorbeeld. Dan zeggen nee, god, we hebben kennis. Noem maar een dwarsstaartje om dingen te repareren. Om tanks te repareren. Ja. Oh ja, in plaats van we dus op het O-systeem dan wel. gaan werken. Maar dan gaat het bedrijf kapot en dan hebben ze daar geen werk. Ja, maar je hebt andere bedrijven. Ze kunnen, werknemers kunnen het altijd doen. Ja. Deze manier van organiseren is alleen maar een manier van organiseren. Die kan je natuurlijk in bijna elk bedrijf... zou ik die willen adviseren. Ik denk niet dat het voor specifiek echt elk bedrijf... Nee, want je hebt nu bijvoorbeeld, om een voorbeeld te geven... je hebt hotels die outsourcen bijvoorbeeld hun wasserij. Ja. En dan zit ik met een Caribbean Laundry of weet ik het ook, die leveren die diensten. Maar de werknemers die zouden ook op die manier zo'n bedrijf kunnen oprichten. Dat bedoel ik. Ja. Omdat toch dat stukje... En dan, dat zeker, maar als jullie dat willen doen, maak dan niet de fout van Nospang. Niet Nospang, nee. Niet de fout van Nospang maken. Er moet leiding zijn, er moeten beslissingen genomen kunnen worden. Dat moet je goed in je bedrijf hebben zitten. En een werknemer, hè, dus een van de partners tussen haakjes, een van de partners die echt gaat dwars liggen, no? Die gaat zijn partnerschap ook kwijtraken. Ik bedoel, je kan niet riskeren dat je bedrijf kapot gaat... omdat een van de partners dwars gaat liggen en het hele bedrijf kapot gaat maken. Dan moet die er ook uitgezet kunnen worden. En daar hebben we dus ook dat was mijn volgende vraag. Wat is de sanctie daarvoor? Is het op één? Dus, hoe kan een partner dwars liggen? Eerst die vraag stellen.
Nou, op een Maar gegeven jullie hebben moment... het zo netjes Weet je, opgelost. als je- Heeft hij mandaat nodig van een ene Ja, groep. maar je weet hoe mensen zijn. Ik bedoel, soms dan ontstaat er iets en dan worden koppig en die gaan de zaak gaan ze dwarsbomen enzovoort. En je kan me niks doen, ik ben hier partner enzovoort. Ja, dat ben je wel, maar we gaan niet een heel bedrijf opofferen aan één partner die zich op deze manier opstelt. En dan gaan zijn collega's, die willen dat ook niet. Nee, snap ik, ja. Ja, dus dan krijg je die personeelsmanager die zegt tegen hem, luister, dat kan zo niet langer, want je houdt je niet aan de afspraken, we krijgen problemen, de klanten die willen het werk niet doen, enzovoort, enzovoort. Daar moet een oplossing voor komen. En jij bent iedere keer degene die daarvoor verantwoordelijk is. Dat kunnen we niet meer accepteren. Dus dan wordt er op een gegeven moment een beslissing genomen dat die eruit moet. En dat kan je zelfs ook regelen. Je kan hem zelfs dwingen om, juridisch is dat mogelijk, een partner die op een gegeven moment echt schade veroorzaakt, die kun je er ook uit krijgen. Maar dat wordt ook afgesproken in de opdrachtovereenkomst. Nee, niet in de statuut. In de opdrachtovereenkomst worden hier regelingen voor opgenomen. Ja. Oké, dus het is niet in de statuut als ja, want het is niet als een werknemer. Hij kan ook niet naar sociale zaken gaan. Ik ben ontslagen. Nee, ontslagen Kiko. Je was nooit werknemer. Nee, dus dat kan hij niet. Maar je moet kunnen begrijpen. Je werkt samen, je hebt een doel samen. Je wil zoveel mogelijk ook dividend voor jezelf maken. En dan komt er 1 of 2, ik weet niet hoeveel het is. En die torpederen dat, om een of andere reden. Ja. Daar moeten oplossingen voor zijn. En die worden er ook zeker ingebracht. Oké. Ja. De opdrachten die je dus aanneemt bij een klant. Ja. Die gaan gewoon op dezelfde manier, zeg maar, zoals een aannemovereenkomst gebeurt in de oude stijl. Ja, in de ideale situatie. En zo zullen we waarschijnlijk niet meteen vanaf dag 1 kunnen beginnen. Maar in de ideale situatie, als een nieuwe klant zich zeg maar meldt van ik wil dat jullie... Even aanhouden, misschien is het celular. Oye, wat dan hier? Hallo, boa tarde. Boa tarde. Então, a base de socialismo também é sistema de compra aandelen. O princípio do pensamento socialista está moderado agora aqui. Essa é a pergunta. Oké, de pergunta é bom. Is dat niet hetzelfde socialistisch idee? Nee, het is modernere manier. Het is een derde manier. Je hebt aan de ene kant kapitalisme. Dat is een elite die heeft de eigendom, zeg maar, in 95 of 90% van de productie en van de eigendom van bedrijven in zijn handen. Ja, productiemiddelen. Productiemiddelen. Maar goed, dit woord kunnen we gebruiken. Het is een socialistisch woord om te gebruiken. Maar maakt niet uit. Kan ik niet anders. Het is de productiecapaciteit en het eigendom daarin. Want het gaat om de eigendom, jongens. Het gaat niet om de opbrengsten. Die zijn ook belangrijk. Ja. Maar je moet eerst produceren voor je iets kan verdelen. Ja. En dus het gaat erom wie produceert. Die heeft de eigendom en die krijgt, zeg maar, de opbrengsten. En die geeft dan een fooi aan de werknemers. Nou, dat willen wij niet. Dat is dus het kapitalisme. Het socialisme die zegt, niets ervan. Niemand heeft meer een eigen bedrijf hier. Het is allemaal van de staat. José Martí, die noemde het zo, geloof ik. We hebben nos nothing termas die compañía of negocio lang is stupido. Ik geloof dat hij het zo zei. Maar anyhow, doet er niet toe. Er zijn geen bedrijven meer. Er is maar één werkgever. En die ene, ze pakken gewoon alles af van iedereen. Revolutie. Je kan het natuurlijk ook via de stembus proberen, maar dat gaat niet. Je moet uiteindelijk dan een revolutie hebben, zoals Cuba het gedaan heeft. Je pakt gewoon alles af van iedereen en je geeft het allemaal aan de staat. En dan wordt de staat de enige werkgever. En iedereen die is ambtenaar van de staat, zeg maar. Je krijgt van de staat een bedrijf, een werkje wat goed is voor jou. En als je manager bent, dan krijg je een ander werk. En als je dokter bent, dan krijg je een ander werk. Maar je bent allemaal in dienst van de staat. En dan is alles eigendom van de staat. Of bijna alles. In Cuba zijn zelfs de koeien en de paarden in de wei zijn eigendom van de staat. En degenen die die koeien melken, die hebben niets over die koe te vertellen. Dat beslist het bedrijf dat daar is enzovoort. Heeft de koe er wat aan over te vertellen? Sorry. Maar hij komt op voor de koeien, hoor. Ja, dat is wel een hele goeie. Ik bedoel, dat is socialisme. Dus die twee dingen die staan helemaal tegenover elkaar. Ja. Privé-eigendom van de productiemiddelen, staatseigendom van de... En hier krijg je dus een verdeling tussen
Een gedeelte voor zeg maar de financiële kant en een gedeelte voor de werknemerskant. Ja, en heeft een mooi het percentage. Zelfbeschikkingsrecht van het individu blijft behouden. Ja, en het percentage kun je over discussiëren. Of het 45 moet zijn, of dat er andere systemen zijn om het groter te maken. Dit model wat wij gebruiken voor hem, in dit geval, is maar 1 model. Er zijn meerdere modellen. Er zijn ook nog andere manieren waarop wij ervoor kunnen zorgen dat iedereen, elke burger, zelfs vanaf dat hij geboren wordt, eigenaar gaat worden in de productiemiddelen. Ja. En het is dus een hele nieuwe eigen weg. Het is een hele andere manier van denken. En het grappige is, toen ik ben in Cuba geweest, heb ik er heel veel over gesproken met mensen. Toen zeiden ze, maar dat is utopisch. En toen zei ik, maar mijn vriend... Waar je nu in zit is ook utopisch. Dat zeiden ze tegen Fidel ook. Ja, hebben ze tegen Fidel gezegd. En het is hem toch gelukt. Ik zeg niet dat het helemaal goed is gegaan met Fidel. Er zijn een aantal dingen in Cuba goed gegaan. Ja. Die moeten we vasthouden. Er zijn een aantal dingen goed gegaan in het kapitalisme. Die moeten we vasthouden. En die twee moeten we combineren. Ja. Dat is wat we noemen de derde weg. Laten we dus in praktijk... Bonaire zit nu te popelen, omdat we dus na die coronavirus duidelijk voor ons dat we sterk afhankelijk zijn van buiten. Toen is zo'n hele zwakke pijler, productie, eten en zo. Nou, men wil dus nu productie van voedsel gaan aanpakken. Ja. Hoe kunnen we zo'n systeem projecteren op de boeren? Ja. Voordat je antwoordt, het is wel leuk om dat gewoon. Je kunt het toepassen op alles. Wat in Italië? Oké. Moeten we beginnen? Oké, come projectei para un conduquero. E ti un terreno? Ja. E mi stai in patrari, weet je? Het systeem bio, stai in patrari, weet je? En het systeem novo con onze functie. Hoe gaan we dat aanpakken? Ja, je doet het ongeveer op dezelfde manier als wij dit bedrijf aanpakken. Maar kijk, dan moet je over veel meer land praten. Want als je praat over iemand heeft 1 knoekoe van 1 hectare of van 2 hectare, dat is niet. Als je daarop wil gaan produceren, dan verdien je zo weinig dat 1 persoon er misschien net van kan leven. Maar dan meer kan je niet produceren. Dus dan moet je echt praten over grotere terreinen. Ja. Die dan inderdaad worden opgepakt door een groep personen die dan samen gaan werken. Grofweg zouden de bestaande boeren, wie er zijn, die zouden een samenwerking moeten aangaan. Precies. Het land aan elkaar koppelen in een ideale situatie, als dat mogelijk is natuurlijk. Dat kan je niet onder je arm pakken. Ja. Maar ja... Waarom vraag ik dat? Want vorige keer is iemand ingebeld. Ja. En dat ideetje in principe bestond al op Bonaire. En dat bestond bij de vissers. Oh, dat verbaast me niks. Ja, want die had de eigenaar van de boot en je had de visser. Ja. Dus die visser ging vissen. En de eigenaar van de pier. De eigenaar, 1/3 werd gebruikt voor het onderhoud. Ja. En 1/3 ging voor de visser zelf. Ja. Dus het principe bestond hier. Ja. Dat principe, dat het oorspronkelijke principe is inderdaad ongeveer gelijk. Ja. En dan vervolg. Oké. Ze vragen dat ik een korte samenvatting. Zullen we het samen proberen? Ja, dat is wel moeilijk. Ja, begrijp ik. Il sistema companhia novo te traga contrali na outro sistema bio, caminho dat tem dono de trabalho, dona 2 trabalho e trabalhador tem que trapa o salário. Wanneer daarbij kan explicar via passar promela comissário cativo, depois ele o salário e o sistema novo será cultura rende tá igual de companhia, nesse sentido, que tem grupo de gente que também trabalha junto. Tem PIA que também atende a parte financeira da companhia e se não tem que comprar porcentagem de ação da companhia, tem PIA que também traz o assunto de atender a relação personal, quando atender com o tradono, de atender com o personal, se também está comprando, não dosta nome um diretor. Correto. Não dosta atender todo dia, com também agora, que como também assim, pero também palavra com outra ainda com votação. Cada um com sua mesma responsabilidade, tem tempo que mesmo escolhe e pero para dar resultado com a palavra o cliente para qual você traz. Correto. Cada, mais ou menos, cada participante está acionista. Sim, cada participante é acionista. Cada participante. Não tem trabalhador, nós temos somente trabalhador para periodo dan corto para si no tengo gente de malo whatever. Pero for de rest nos lo traga con contrato di lavoro. Sì. Bote traga riba bo mes, botabo proprio dono.
pero bota forma parte de companhia. Dus bota sócio de companhia. Correcto. Não te trado, bota sócio Sócio. de companhia, bota sueldo básico, não sueldo. Não tem bota bem sueldo, bom. Correcto, bom, não mais papel de sueldo, então bota compensação sueldo para por biba, pero o resto bom mesting soro junto com tu rende de companhia para botar dividendo ribaje para suplementar para E a suplementar. compensação botar aí para Lune tá parte de facto de ganagem grande Eigenlijk que a sim. companhia ganha. Eigenlijk sim. Então está donava compensação, e donava Pero te donava sequer é benefício. básico para biba. Sim, o biba mensual com ele, e donava outra vantagem, quando não tá cai, bode belasting. Correcto. E na fim de ano, o que ganha, tá quita o que vai tomar um voorschot, botar a sobrar, e se também tem belasting a par, que tá na benefício, ou seja, uma dividend belasting. Sim, então bota paga somente 5%. 5%. Oye, wat dan hier? Meneer Willem. Wat dan goedemiddag. daarbij? Não sei, Seco. Daarbij. Ja, meneer Willem, goedemiddag. Kan ik... Sim, papel movimento, de pompa. Oh, sim. Não, pastor, você na boneira que tem pouco gente, com tanta querer conosco, não pode ajudar nos culpa com pouco, com tique holandesa. pergunta. Sim, entende, Miguel Becar, comita que ela felicitava Miguel Becar. Você diz com, pastor Mira, você que ayer me aquela surpreendeu Miguel Becar. Ora com Rafael Santana bimbisa, não? Com o qual não está passa, dembeia me que agora aqui tá coçando com Miguel estava também brinca pé para direita nos duche boneiro. Miguel Becar, me que bole felicitavo para sobra boneiro não aluvidavo. Danke para turcos que base para nós. Mas já danke. Danke. Porque reagirá? Bom, a única coisa que me cobiça danke para a palavra na bonita Cuba. Alentador. Dat moet toch goed in tá? Sim. We hadden het net over die boeren. Je had het net, het kan op elk bedrijf toegepast worden. We appliceren, we calculeren. Você tem curso. Moet je, kijk, laat ik het proberen. Você tem curso voor educeren, moet je een cursus. Wat een papje over die zei. Maar explica no Nederlands? Ja, misschien een papiamento. Papiamento, waar. É só que tem outra maneira de trabalhar. Então, se você ter bebido, você como trador, você tem certo mentalidade para trabalhar como trador. Na avisava sempre, você não tem responsabilidade para sobre o trador. Me tem responsabilidade. Você não. Você tem que fazer o qual como avisava, that's it. Então, eu orei, você vai fazer o qual como avisava, and that's it. Para sobre você não tem responsabilidade. Agora que se você tem responsabilidade, você vai poder tratar de maneira rende completo, que também por pensar para o mês. Uma iniciativa criativa. Exato. Pero, você não tem costume para isso. Não. Tapa é motivo aí, bom mestre sim é sai fora de comissamento. Den opzet die companhia aqui fora de promet si manco bota comissa traga, bota hai dia para si man tour heen erbij naar lugar, speciaal restaurant of outro lugar caminho. Te come parte gezellig, junto, social, pero Bota educação. bota hai depois por hai mais ou menos 2 horas para si man bota hai informação over die companhia. Para formar o sistema Em novo. todo sentido, quanto sem adrenta, quanto apaga, de como não está se saque assim, de como não está assim, para sobra junto tour rende, é sonco tá assim, whatever é de companhia, mestre sa, sequer é básico com Não pode estar funcionando. Olha de batalha. Onde de batalha? Ela vai? Ja, maar werkt, seguro. Sim. Oké, até? Ela vai? Oké, zie. Dus naar jou toe, dus je moet de mensen ook gaan omvormen, die deel gaan nemen. Je moet ze overal bij betrekken. Het gaat om complete transparantie. Ze zijn daar mede verantwoordelijk voor. Ze hebben daar mede-eigenaar van. Ze hebben daar de mede-voordelen van. Dus je zal ze mede moeten informeren en meenemen in het hele proces. Je hoeft geen expert in alles te zijn, maar je moet wel toegang hebben tot alle informatie in en om het bedrijf. Te keren de bom para enfatizar isso aqui, petrador, sindicalista, não discute, que bem quer que pôr bom ênfase. Desse sistema agora aqui, é durador, que são quem que serve, você tem também no lugar, mita com a responsabilidade, a botar atrás de 8 horas para 5 horas de tal regra. Esse é o que está assim, que você toma uma iniciativa, você tem, mas lá mandar me 8 horas, 5 horas, me traz, só para pagar em fim luna, claro.
Esse sistema novo, como bota codonho, significa que tudo o que está passando na companhia, bota responsável, bota corresponsável, bota junto com ele, bota toda a informação para que vende, quanto vende, para que vende, bota completamente envolvido na companhia, que está dando boa oportunidade, se para botar tomador de iniciativa, bota criativo, para tal razão, naturalmente, que nós estamos acostumados com o sistema bio aqui, nós vai reeducar, reformar o sistema novo. Correct. Zie je dat? Zie. Oké. Nou, dus, je bent begonnen. Heb je al de eerste opdracht willen? Nee. Oh, wat is dat? We zijn. We moeten even terug naar het begin van je zin. Je bent begonnen. Sorry. We zijn bezig met beginnen. Jullie zijn. Nee. We zijn nog niet actief. We zijn wel op het punt van. Okay. We zijn nu met z'n 4 die gaan beginnen. 3 daarvan zijn echt actief dan zeg maar in het bedrijf. 1 vindt het heel interessant. Die gaat ook geen partner worden, maar die kijkt even mee achter de schermen, zeg maar. Want die vindt het heel erg mooi, vooral dat employee owned, dat systeem, hoe dat dan werkt. En hoe die dat dan voor zichzelf kan gebruiken of voor meenemen naar wat anders. We zijn aan het beginnen. We gaan toevallig vanmiddag gaan we met de 3 beginnende partners die echt het werk gaan uitvoeren, gaan we spijkers met koppen slaan. Hoe gaan we beginnen? Wat gaan we doen? Welke diensten gaan we bieden? Welke prijzen gaan we rekenen? Dat gaan we allemaal collectief met elkaar bespreken. En natuurlijk heb ik daar een gedachtegang over. En natuurlijk heb ik daar een voorzetje van gemaakt. En dan gaan we plannen maken. En wij hopen op 1 augustus actief te zijn. Startfeest geven. Ja, dan is het startschot. En we hebben klanten nodig. Oh, dat is ook nog goed. Iemand die dat hoort dit interessant vindt, die een zwembad heeft, kan mij bellen. Okay. En dan maak ik contact met meneer Benno. Ik zal in het bedrijf persoonlijk niet actief zijn. Ik moet juist niet actief zijn. In ieder geval in het begin zal ik die 3e partner zijn. Daarom wil ik me met het management niet bemoeien. Hoe het gaat moeten zij uitmaken. Ik moet zo objectief mogelijk blijven. Maar om dus te helpen dat er klanten komen in deze beginfase, kun je me bellen en ik stuur het door naar Menno de Bree. Oye, Badalia. Noche, buon tardi. Michiel, voi invitato, buon tardi. Kita papel Alfred. Me quero perguntar, Michiel, pensamento atrás de tipo de companhia Cine, está algo mais ou menos mandar cooperativo? Ja, dat is een boa pergunta. Cooperativo te basari bij one man, one vote. 10, ma compreendeco na Europa nang 10 cooperativo nang purba na hinke saki ding tambe. Pero cooperativo nota modelo correcto pasi saki. Bo mester saco saki ton companhia kuta te pasi echt kanashi. Cooperativo nang a funciona bom hasta ainda 10 cooperativo nang na Holanda, por exemplo, coöperatieve ding parte agricultura, dus agricola. Caminda conocero nanto bij tra junto pa por ejemplo nanting un magazine junto of whatever ante cada gente ting ta huur un parte DJ. Es zijn dan bij bon coöperativo, pero coöperativo nang ding otro ramo nang maioria viajan no a logra ante sei tawata tambe opzet die nos pang etc. Anche nang hinke ding sistema. In baci di un compagnia NV, dat we nos Spang NV, opzet notavata a base di lo qual nostasi. Dus nostra purba na has hinga coöperatieve di un bande, junto cu e sistema capitalista di un compagnia, i wak para nos llegar na un sistema mai. E ting tiki da ber cu coöperatieve is musi. By the way, ting un coöperatieve grandi cu ta funciona bom, e sei ta na Spagna, que chama Mondragon, que tem um cooperativo hopi grande que se alogra manter ding mundo lá nos países capitalistas. Pero sei tem único grande que me saco da banco na Holanda também, Rabobank também tem cooperativo oorspronkelijk. Pero maar oké. Wat had ik aan het saap, pero zie. Maar dat wil ik net gaan vragen. Zou dit toepasselijk zijn op een bank?
Kan dat? Esaki, Staat al. Esaki, Ja, Rabobank. Rabo Probeer er als coöperatie maar een rekening te openen. Rabo naar Spanjool. Rabo in het Spaans betekent rover. Ja, dat bedoel ik. Roversbank. Roba. Pfizer en Boerenleenbank hebben we het over. Frans is een roba. Let maar. No, pero het wordt applicabel. Het is applicabele naar Turcos. Turcos, oké. Y mi que bisa, ya pues a mí no hay chance, por favor, 2 minutos. Bopor, het é um tique mais difícil, pero para nós tem seguro que tu rende lo hanha parte tinge. E mesmo sistema que kelso a pensa ribaje, bota hanha dividendo, anto bo mag paga que bota hanha ação dispensami, pero bo mag paga que dividendo, passa. Die kom banco central, por exemplo, de país. Die kom banco central no profiavo, por exemplo, $1,000 per ano. Anto voor mester compra ação den Shell. Por exemplo, met dat is mencionar een kost. Voor mester compra ação den Shell. Het dividendo dan, ku Shell te donabo. Dat paga banco weg. Bota han je back die dividendo dan. Anto agora que maneira te vai quizás den Shell et outro, pero por medio de año dan ku mester te mais ou menos 12, 13 agora aqui. Se nós tem uma outra infraestrutura, probera mais corto, pero agora aqui é mais ou menos promedio, no? Sì, sì. Tem companhia que tu dai meio canhão e tem 5 anos para pagar a cabo. Ante tem outro ano que tu funciona menos bom e tu dura mais. Pero por medio é mais ou menos 12 anos. E se identificar que se o banco está fiável, o banco central está fiável, tem companhia segura, maneira Shell, tem outro ano, tem que comprar ano. E tem hora, depois de 12 anos, tem $1,000 tem a companhia. Então, el riesgo para el Banco Central es más chiquito, para sobre la mi compañía. Además, que gobierno también sabe que el gobierno tiene, así net erbij también. Dus, es una otra manera, por juzele, den tour gremio de comunidad, pero no den tour gremio, vos meester huze es un modelo. No, maar comprendo. Ja, el modelo para compañía chiquito es aquí por Portugal. Compañía grande quizás no se llega por quizás hasta menos o más por ciento, esto depende. Pero por hacer den tour gremio, vos tengo que para cada gremio conta hacerle. Tem solamente un tiki problema de cierto trabajo. Por ejemplo, salubridad. Sobre a salubridade não mestre bira um negócio. Do coletivo voorzien. Dokter não mestre traga para negócio. Para compreender? Aí não pode ter outro elemento ding que está um tique mais difícil de salubridade. Duas coisas. Abo dan pojama cliente para trabalho de beno, dus kraakhelder. Sim. Ende ku que lanto negócio. Por mim tu me consegue se botar. É por tu bem tu me consegue, claro que sim. Ik ben erg agradecido. Ben, ik bedank je voor je komst. Het was heel helder. Dank. Het was kraakhelder bij mij vandaag. Kraakhelder geworden voor je? Ik hoef geen ruzie te maken met mijn vrouw, ook niet meer. Zo, dan helemaal Dank je vriendelijk. A mi tacinha, a botacinha e junto nos tacanabay dilante no lo olvida con lo que bocinha nunca, nunca otra poquita no lo olvida con lo que bocinha nunca, nunca otra poquita a mi tacinha, a botacinha y junto nos tacanabay dilante